If your mother only know. Als mijn moeder boos is, moet je gewoon uitkijken, want je kan echt een onverwachte stoot ontvangen. If your mother only know. De zorg. Het koken. Vergevenis. Verantwoordelijk. Kan niet boos zijn. Dus je hebt eigenlijk net als mij wel een open band met je echt moeder. Echt heel erg. Echt jongens. Alles, wat ik, jongens, wat je doet. Alles, wat ik doe. Echt alles. Your mother only knows. Broers, ze zijn altijd wel bij mij. Ze zijn een deel van mijn leven. Dit is de Kelly en hij is 2 jaar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eigenlijk zijn we met Stine. Je mist 2 hoopjes. Denk je, ik zou bijvoorbeeld dit of dat beroep willen. En dan zeg je, oh nee, dat is niet handig, want dan kan ik het in Turkije niet uitoefenen. En mooie mannen, had die ook een bepaalde voorkeur. Nou, jouw vader was niet mooi. Aan Marokkaanse jongens denk ik, die vaak op tv te horen zijn. Waar vaak mensen over praten. Marokkaanse jongens. Dan denk ik aan jongens die niet kunnen versieren. Jongens die er vaak heel goed perfect uit willen zien, weet je. Alles wat de klok slaat is Marokkaans. Vaak flirten met meisjes op straat die ze niet eens kennen. En goed voor jou en als jullie later kinderen krijgen of willen. Goed voor het gezin, verantwoordelijke man. Surinaamse jongens. Lekker kontje. Ik hoop voor jou dat je een heel ver kan schoppen wat ik niet en je moeder niet kunnen bereiken, dat jij bereikt voor ons. Sommige jong meisjes die leven in een gezin waar streng opgevoed is en ze willen weg. Dus wat doen ze? Ze gaan trouwen. Maar wat ze merken daarna is de ruilen één gevangenis voor een andere. En soms nog erger. My mother.